Dat was een goede sfeer. Een sfeer waarin leerlingen toch zenuwachtig zijn voor wat komen gaat. Voor een eindexamen. Dat is toch natuurlijk ontzettend belangrijk voor hun toekomst. Maar ook wel een sfeer waarin de leerlingen heel gedreven zijn. Dus toch nog veel lessen willen volgen, veel willen leren. Ja, en uiteraard ook heel erg toch wel gespannen zijn. Nou, leerlingen zijn heel hard bezig geweest met examentraining natuurlijk voor dit eindexamen. En we hebben de afgelopen 2 weken meivakantie gehad. Dus iedereen is vanochtend heel lekker uitgerust en goed voorbereid op het examen aangekomen. Heeft u nog tips tegen examenstress? Ja, tips tegen examenstress. Heel leuk. Nou ja, belangrijk is om te zeggen gewoon rustig blijven, vertrouw in jezelf. En in principe heb je de meeste voorbereiding al gewoon gedaan in de afgelopen examenjaren. Gewoon je concentreren op wat je die dag hebt. Zorgen dat je goed voorbereid bent. Stress ontstaat ook vaak doordat je niet voorbereid bent. Dus je moet gewoon goed zorgen dat je voorbereid bent op wat je moet doen. En dan lekker iets mee te eten en te drinken nemen. Op de basisschool doen ze dat met de CITO-toets. Dat mag bij het eindexamen nog steeds. En dan willen wij ze altijd heel erg op hun gemak stellen. En dan moet het gewoon goed gaan. Wat voor tentamen heb je net gehad? Kunst algemeen. En het was best wel moeilijk. Ja, ging het goed? Ja, het ging wel goed, maar ik denk niet dat het echt top ging of zo. Hoe heb je voorbereid op dit tentamen? Natuurlijk geleerd en een beetje oefenvragen bekeken en gemaakt. Je kan er niet heel veel mee doen of zo. Je kan er niet heel veel mee oefenen. En dat is wel minder. Hoe ziet de rest van de week voor jou eruit? Ik heb nog 6 examens en dan ben ik maandag alweer klaar. En wat ga je nou doen als je straks hoort dat je geslaagd bent? Een feestje vieren natuurlijk. Ik wil ze heel veel succes wensen. Maak je inderdaad niet druk. Zorg dat je goed voorbereid bent. Er zijn ook leerlingen die zo goed het examen ingaan dat ze al zulke hoge cijfers hebben dat ze zich nergens druk om hoeven te maken. En wij hebben er alle vertrouwen in. Jullie zijn goed voorbereid dat het goed gaat. Dus het komt vast goed. En heel veel toi toi allemaal. Ik wens iedereen in heel Nederland en in de regio natuurlijk ontzettend veel succes met de examens de komende tijd. En dat er maar ontzettend veel mensen mogen slagen.